Ontnota draait SC Heerenveen een ongelukkig seizoen. Ze waat de club al betiert uitskekelen in de Europa League en in de Nederlandse competitie gaat het al net volle beter. Ontnota wees Heerenveen nog geen wedstrijd te winnen en staat op het 16e plak in de Eredivisie. Trainer Marco van Basten nu er al betiert kritiek dat er te min investeerd is in nieuwe spelers. Maar van een crisis is bij de voetbalclub geen sprake. Nee, absoluut niet. Nee. Kijk, we moeten ook realistisch zijn. We hebben 50 doelpunten ingeleverd door de transfers in de voorhoede. Ik geloof dat we gisteren met 7, 8 nieuwe spelers stonden te voetballen als je het vergelijkt met vorig jaar. We zijn weer aan het bouwen. En in die omstandigheid moeten wij ook weer gaan presteren. Het aanronde hier moest er nog flink bezuinigen worden. Vanwege minder sponsorinkomsten en een warommer in de kaartverkeer. Maar stapje voor stapje gaat het weer beter met de voetbalclub. Helemaal gezond is natuurlijk als je zwarte cijfers schrijft. Hè? Dus dat je geen verlies maakt en dat je niet afhankelijk bent van externe financiers. Nou, dat hebben we nu nagenoeg bereikt. En dan heb je een stabiele, gezonde situatie. En van daaruit kun je weer opbouwen. Dan kun je weer denken aan omzetvergroting. Dan kun je weer denken aan investeren. Want nogmaals, dat geld moet er wel zijn. Anders kun je gewoon simpelweg niet investeren. Sportief jongen is de hoop vestig op Marco Papa uit Guatemala. International trainen je het voor het eerst mee met de selectie.